Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Afgelopen vrijdag gaf de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Digitalisering, Zsolt Szabó, een virtuele persconferentie met de pers in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Daar spraken we Szabó en we hadden verschillende vragen voor hem. Dus u ziet dadelijk dat in dat deel van de persconferentie waarin ik hem verschillende vragen stel. Onder meer over de gelijke behandelingswetgeving. Die is onlangs is de Tweede Kamer daarvoor akkoord gegaan op de BES-eilanden. We vroegen aan de staatssecretaris of dat ook voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten een gespreksonderwerp is. Verder wilden we weten wat de ideeën zijn van de staatssecretaris met het geld dat is gereserveerd. Naar aanleiding van de excuses die de Nederlandse regering gaf voor het slavernijverleden is er geld gereserveerd. Dat is bedoeld voor verschillende projecten, voor verschillende zaken die door de eilanden kunnen worden ingevuld. Maar we wilden van de staatssecretaris weten wat zijn ideeën erover zijn. En we keken even terug op de persconferentie van het College Financieel Toezicht. Die vorige week zei dat er veel plannen op de plank liggen, maar dat die ook uitgevoerd moeten worden. Kijk naar het gesprek dat ik had met de staatssecretaris hierover. Praat de staatssecretaris daar ook over met Curaçao, Aruba en Sint Maarten? Het is een belangrijk onderwerp. Zeker weten, zeker weten. Dit loopt via de minister van Binnenlandse Zaken. Die heeft het debat ook gedaan. Dus het antwoord is nee, ik praat niet zelf met de landen erover. En de minister heeft trouwens tijdens het debat in de Kamer wel aangegeven, dat is denk ik ook belangrijk om te weten, dat als er vragen zijn vanuit de kastlanden, dat ze bereid is om de expertise hier vanuit Nederland te delen. Maar dan moet dat vanuit de landen zelf komen, dat verzoek? Ja. Oké. En u weet niet of dat verzoek al gekomen is? Ik heb er nog niet van gehoord. Dus ik kijk even naar Karin, dus volgens mij is dat verzoek nog niet gekomen. Nee, dat verzoek is nog niet. Dan heb ik een andere vraag, want bij de vorige virtuele persconferentie, op het eind maakte u een interessante opmerking over het geld dat nu gereserveerd is voor de herdenking van slavernij en de bewustwordingsactiviteiten, dat die ook kunnen worden gebruikt voor economische initiatieven. En volgens mij heeft u een idee over dat geld, hoe dat het beste gebruikt kan worden. Dus kunt u dat uitleggen? Ja, zeker Oscar. Kijk, waar ik door getriggerd werd, was het document ook in de Staatscourant toen ik aan deze positie begon. Die is op 1 juli, dus 2 dagen voordat ik begon, gepubliceerd, de subsidieregeling. En daar staat ook bij dat de projectvoorstellen binnen die subsidieregeling kunnen worden ingediend voor maatschappelijke initiatieven, aan verschillende onderwerpen ook. En wat er ook bij is aangegeven, zoals bijvoorbeeld voor economic empowerment en doorwerking op mentale en fysieke gezondheid. Dus het is breder dan alleen maar, zeg maar, terugkijken. Maar wat ik wel heel belangrijk vind, ik ben ook op het Nationaal Archief van Aruba geweest, of niet op, maar bij het Nationale Archief van Aruba. Wat ik heel belangrijk vind is dat we ook kijken, als we terugkijken naar het verleden, hoe je vanuit het digitaliseringsperspectief naar het slavernijverleden kunt kijken. Want daar bij Aruba krijgen ze gewoon wereldwijd heel veel informatie binnen van families, van instituten, die een heel mooi beeld geven, of niet mooi, maar een goed beeld geven van wat er allemaal gebeurd is en waar ook families heen zijn gegaan en de hele historie daaromheen. En ik vind dat echt heel mooi. Ik denk ook als ik weer naar Aruba ga, we hebben nu niet afgestemd, Karin, maar ik denk dat ik toch nog een keer daarheen ga, want we hebben daar toen te kort gezeten. Dus dat soort initiatieven prima, maar tegelijkertijd, en als we ook met mensen praten, want het gaat best wel over veel geld, en economic empowerment is een onderdeel, zoals in de Staatscourant aangegeven, als ook mental health en fysieke gezondheid. Tegelijkertijd hoop ik ook dat de projectvoorstellen worden ingediend die kant op gaan. Hoe ze precies moeten worden gedefinieerd, daar moet nog denk ik goed naar worden gekeken. Maar ja, economic empowerment en doorwerking op mentale en fysieke gezondheid, als je daar wat mooie dingen naar de toekomst voor kunt voorstellen, dan juich ik dat alleen maar toe. Oké, dat is duidelijk. Ik heb nog 1 korte vraag als dat goed is. Ja, ga je gang.
Daarnet vroeg mijn collega uit Bonaire ook al over het College Financieel Toezicht die al daar een persconferentie heeft gegeven. Dat hebben ze ook op Curaçao gedaan. Kort gezegd, Curaçao heeft veel plannen op de tafel liggen en moeten daar nu werk van maken. Ligt dat ook in uw lijn? Nou, ik denk als er plannen zijn, dan moet je daar altijd werk van maken. En nu maak ik even een flauwe schijnbeweging. Ik ben hier verantwoordelijk voor digitalisering en ik ben 2 weken geleden in Brussel geweest bij de Europese Commissie. En daar hebben ze nu ook weer nieuwe plannen voor de komende jaren. En daar stelde ik gewoon de vraag van oké, die plannen, die snap ik. Het zijn meestal plannen ook vanuit het verleden, maar dan weer gemodificeerd. Maar hoe gaan we nou van het wat naar het hoe? Hè? Hoe gaan we dat implementeren? Dus ik denk ook iedere keer als er ergens op een van de eilanden, in een van de landen, een plan wordt gemaakt, dat er ook gewoon een paragraaf bij moet zitten, heel duidelijk, van hoe je dat gaat doen en welke capaciteit je ook nodig hebt. Want als we nu kijken bijvoorbeeld naar de landspakketten, hè, en dat heb ik ook al besproken met de verschillende landen, er moeten heel veel dingen gebeuren. Deze week is er ook weer een briefing geweest in de Tweede Kamer. Maar we gaan richting 2027 en dan moet je nu al kijken van hoe gaan we de plannen die we maken ook implementeren. Welke capaciteit hebben we daarvoor nodig? En hoe kunnen we mensen al opleiden en voorsorteren om die plannen ook goed uit te voeren? Oké, duidelijk, dank u wel.